Zo, goeiedag iedereen op deze 8 januari 2024. Hier aankomst van de lijnbus, lijnbus 433, dus sinds 6 januari 2024 is dat veranderd. Dus een bus om 7:04 hier te Huls busstation en dan terug de verbinding rechtstreeks met Sint-Niklaas. Zo, ik zie hier ook aankomst van de lijn 20, verbinding Huls busstation met Goes treinstation. Dat is wel 90 minuten, gaat via Axel en Terneuzen. Zo, het is momenteel 6:55 en ook aankomst van de lijn 10 hier. Dus 1 bus per uur. Terneuzen via de dorpen zoals Vogelwaarde, Kloosterzande tot hier. En de bedoeling is dan dat men overstapt op de lijnbus. Ja, ik zie daar momenteel 2 reizigers. Iemand die vertrekt en toch wel 2 mensen die in de bus blijven. Maar ik ga nog even het bord hier ook in beeld brengen. Dus momenteel 6:55, dus bus 10 uit naar Terneuzen van hier, 2 minuten. Dan de lijn 20 en dan ook Vlissing die zal vertrekken. En opnieuw lijn 20 na 34 minuten. Dus de lijn 22, 42, 43 is afgeschaft sinds 6 januari. En als je wil later reizen moet je dus een lijnbus via de applicatie Hopin, zo'n kleine lijnbus bestellen naar hier. Volgens de website duurt het slechts 30 minuten, kan het vanaf 30 minuten. Maar er is natuurlijk wel een reservatie noodzakelijk en ook eventueel vooraf. Dus de lijn 10 eenmaal per uur is de mogelijkheid om je overstap te nemen op de lijnbus. Mis je de lijn 10, mis je natuurlijk ook wel de bus. Want het is toch ook wel 30 minuten met de fiets uit de dorpen tot hier. We zien opnieuw wel de meeste mensen die komen met eigen vervoer. Die worden afgezet met de wagen vaak, zoals vroeger. En dan die overstap op de lijnbus. En vertrek van lijn 10. Dus terug zijn route via de dorpen. Momenteel zie ik in de lijn 10 1 of 2 reizigers. Maar er is hier wel nog een opmerking aan de Huls busstation. Het is niet veranderd. De markeringen hier. Dus we hebben hier nog altijd staan lijn 22, 42, 43. Weghaltenummer dus 20, 54, 39. Is nog niet aangepast. Dus iemand die het niet weet, zal natuurlijk terug dit zien hier. Eventueel niet op het net gaan. En dan kom je terecht op dit. En dat is ook niet meer geldig. Nog ook interessant, in deze lijnbus heb je momenteel zeker 2 reizigers, nee 3. 3 reizigers, het is wel zo, die gaan nog via
de Koolstraat, dan de grens en dan loopt die bus wel volledig vol met de vele haltes richting Sint-Niklaas. Ja, ik krijg dat wel, dat is gewoon wel verkeerd. Er komen nog reizigers bij, nog een drietal. Nog iemand net opgestapt en hier nog 2 mensen. Maar ik neem ook wel af en toe de bus in de ochtend en die bus van 7:05, dat was vroeger 7:07, 7:08, loopt wel volledig vol tot Sint-Niklaas. Ja, en hier heb je nog heel wat mensen die opstappen. Het is enkele minuten vroeger. Dat is ook wel belangrijk. Vroeger 7:04:05 is het nu. En vroeger was het 7:07, 7:08. Zo, het is momenteel 7:01. Dus de lijn 10 is al vertrokken, de volgende is dat 57 minuten. Dus je ziet hier het knelpunt van het openbaar vervoer. Stel, je moet nu vertrekken of na 20 minuten hier zijn te Huls busstation. 1 bus per uur en het is toch wel de spits, 57 minuten voor de lijn 10. Dus dat is al een groot knelpunt hier. Al die dorpen rond Hulst hebben geen flexibel openbaar vervoer. Dus het systeem van in 30 minuten dat een lijnbus hier kan zijn, dus de kleine lijnbus, zou hier feitelijk ook kunnen toegepast worden, nu al. Dat je toch een vervoermiddel hebt binnen de 30 minuten. Momenteel is de haltetaxi wel aanwezig als er geen bus meer rijdt op de avond, maar dat is 2 uur dat je moet wachten op een haltetaxi. Dus 2 uur vooraf reserveren. Is dat niet gebeurd, kom je spontaan hier, bijvoorbeeld om 7 uur, moet je wachten 2 uur om een taxi te kunnen krijgen. Dat is wel veel te lang, hè. Zo dadelijk het vertrek van de bus 433. Ik vond dat nog even interessant, deze reportage. Omdat ik toch al enkele jaren het openbaar vervoer hier opvolg. De evolutie ervan, de veranderingen. En ook dit, het is sinds zaterdag lijn 433. Maar natuurlijk sinds vandaag maandag. Dat hij feitelijk komt om 7 uur. Ik zeg in het weekend heb je feitelijk geen bus. 433 is het ook via een reservatiesysteem, dus idem. Ja, 7:04. Dat is de lijn 20 die hier vertrekt. Dat is ook met de 3 reizigers. Maar bon, de lijn 20 is idem, loopt ook wel redelijk vol via Axel natuurlijk. En dan in Terneuzen heb je wel redelijk veel mensen die naar de andere kant moeten, naar Goes. Zo vertrek 433. Lijnbus met rechtstreekse bestemming Sint-Niklaas. Dat was de reportage hier op 8 januari 2024. Tot de volgende.